Neffens biste dokter Peter Egberink van Dokkum binnen in de regio op 1 of 2 bedrijven misvormde keeltjes binnen met mogelijke symptomen van het Smallenberg-virus. Er zijn dieren besmet. Er worden kalveren en lammetjes geboren met aangeboren afwijkingen. Dat is heel vervelend. Maar op dit moment kunnen we niet meer doen dan zorgen dat die koeien en die ooien goed verlost worden en dat ze verder niet ziek worden. Extra maatregels worden voor eerst net getroffen. Binnen 3 dagen wordt de uitslag bekend. De boeren zijn nog net in paniek. Ze denken dat het wel wat afvallen zal. Waar ik wel wat oorheen zit, is dat aan het boetlaan, het bebroekt, om een merk wat tegen te doen en de trouwens in gevaar komt. Maar verder is een meisje geen zware hoor. Ja, ik volg het natuurlijk wel in de pers wat er gebeurt. En, ja, het komt uit Duitsland bij en het komt stadig van deze kant uit. Nu zit het eigenlijk al rondom in heel Nederland. Ja, ik dat het bij rundvee ontslaan kan, dat baart me wel zwaar. Er kan net uitsletten worden dat het virus van skiep en geit naar grutvee oorslacht. Veearts Egberink zei dat er geen risico is dat ik mensen besmet raakt. Op dit moment, voor zover we nu weten, is dat niet zo. Dus ik weiger ook om me daar nu op dit moment druk over te maken. We weten dat het bij herkauwers een probleem geeft, hè, bij schapen en bij runderen. Dat het daar zeg maar niet normaal geboren kalveren en lammetjes geeft met aangeboren afwijkingen. Maar er is nog geen enkel moment aanleiding geweest om te denken dat het ook voor mensen gevaarlijk kan zijn. Uit cijfers van de NVWA blijkt dat er in Friesland op het stuit 6 gevallen van mogelijk Smallenberg-virus bij kei onderzocht worden. Ik denk dat het gewoon verstandig is om eerst maar eens af te wachten wat verder onderzoek gaat opleveren en om daar de maatregelen op aan te gaan passen of te nemen. Voor eerst geen reden tot paniek wat jou aanbelangt. Nee, ik zou het zeker niet doen.